moeten haasten. Wat nog een vliegtuig daar? Nee, Schiphol. Wat is die jongen nou? Hoe is daar? We moeten nog naar Schiphol daar. We zijn eigenlijk al wat laat. Die kan zijn kamer ook nog 14. Hey. Oh, goh, maar ik kan zien hoe een baan ook nog bliksem. Ik denk dat we nog 12 uur gaan om op het hier voor de gate close te wezen. Ja, de vlucht is vervroegd. Ja? Ja. Natuurlijk heet het ook graag. Geweldig. Bart ik mij, want we gaan namelijk dit jaar hebben we ons 4 bestien van ons bedrijf. En dat vieren we in Italië. Omdat het natuurlijk het feest is, omdat we 4 bestien, hebben we ook even wat speciaals, wat bijzonders regelen. Maar we gaan namelijk de bier regelen dat we ook in de Crown Lounge maken. Ja, alles complimentary, hè? Denk maar, bier gaan we op. Nou, pakken we er gewoon een. Geweldig. Ja, goedemorgen even op deze vlucht even EZA. Yo, Pillow, dat is Appie Goldstrijk. En ik zal je nog gelijk maar vertellen dat ik op mijn laatste dag hier het werk. Want de laatste even net is doorgang hier bij de baas en zo mijn contractje net verleggen. Nou klaar. Als we dat even zijn, ja, het is praten mooi waarboeten. Zomaar in de boeten daar, we hadden geen Rijn, dus dat is hartstikke mooi. Plus, ik ga hier nog een heel mooi deeltje te pakken, want ik kan niet krijgen de Friese vloggen even hier op het Vleenveld. Hier nog een t-shirtjes hoor, die ga ik even van mooi knap Friese oernaam. Kun je nog even bestellen in de shop hier onder de naam Boetebrei. Krijg je hem extra kwarting hier in de shop hier. Hartstikke mooi. Nou mensen kunnen hier nog maar even van de vlucht. Houd de gordels vooral vast. Want dan zult even een precies of we eens even een loopingje te maken. En altijd iets naar die jongens. Naar de gaten jongens. Maar die kist de lucht in. Huppakee. Geweldig. We vullen nu even nu zijn bladder bags. Een beetje vies klinkt, maar bladder is gewoon een blaas. Je vult in blaas, dat is het eigenlijk wel, maar... Een plastic blaas in een vleesblaas. Gadverdamme. Lekker dat natter even nog heel heerlijk. Ik heb echt van een ietsje. Ik ben echt een bergenman. Net een beetje omheen te klauteren of met een auto of te rennen, noem maar op. Een berg, gewoon een berg. Nou, dit is misschien wat minder, het is kijk begonnen terrein, dus dat is wat jammer. Het is ook een flinke rijnbui. Dus ik ben benieuwd hoe lang het onhoudt voordat we de bergen niet kennen, want ik heb volgens mij nog zelfs nog wel hier te nemen. Ik ben inmiddels onder de hike begonnen, dan staat je hem zo het eind. Dus ik ga hem in de vlogkamer even opborgen in mijn tas erachterop. Maar ja, het is weer hier. Behoorlijk weer. Maar dit is natuurlijk net zien hoor, hè? 100 kilometer op zee, dat is heel weinig. Zo'n uren rennen tot de Rijn, heerlijk. Yes! Wat is er zien, praat hier. Tevreden? Tevreden hoe dit? Ja, dit stukje. Ja. Oh shit, dan maar even een tredje. Zo. Was het hier in donderd? Nee, die Giampolo die had het ook net doorleefd. Onder dit er aan beneden, hè? Ja? Ga ik eens zien? Had ik niks om die BB te pakken, hè? Je gaat niks meer BB te pakken. En dan wordt het tussen al. Dit is al wat breed. Hier, dat is heel hard. Dit is dan heel snel niet. Hier krijg ik het nog wel lekker droog, maar inmiddels is het gewoon niet de Rijnbui en die wordt eigenlijk al een paar uur. Nou, dat doet er maar die wordt wel een uur. En het ziet er net echt uit dat het nou dadelijk ophouden gaat. Zit ik nog wat dus ja, die omstandigheden zijn niet ideaal. Maar nou joh. Waarom? Waarom? Ja. Ken dat. Zit erin, hè? Ja. Ik heb een beklimming in. Prachtig zelfs hier, hè? Dat is het probleem net.
Juist in de Rijn weer net zo mooi, maar het is nog prachtig eigenlijk. Mooie machine die wolken daar echt. Prachtig hè? Gewoon boven de wolken, tenminste boven die wolken dan. Machine. Prachtig. La Stanga. Nou, we gaan nog wat aardalen, want we gaan niks meer in de berg om te zitten hier. Hè? Juist is moraal is juist er zo daalt. Dat we gouden bergen uit maken. Maar het is juist zo koud worden. Die weer echt koud gesteld. Wat? Ja toch? Ik ben koud gesteld. Koud gesteld. Ja, wat we nou dan? Weet ik hè? Wat niet verdwaald. Ja. Hè? Oh, maat. Helemaal joh. Dit is de route. Ja, weet je, hier begint de bal te spassen. Hier begint het hè? Dit staat er nergens op. Is het echt de route? We hadden de top bereikt, min of meer de top, maar in elk geval we zitten de pas steeds maar, dat is een pas. En dat is nou de route. Maar dat is zo stijl, dat staat helemaal nergens op. Dat ik gewoon 10 kletterstijg. Kletterstijg is terug omheen, baltjes ben nou zo stijl. Dan staat kletterstijg de warmast. Maar sterren is jij, prachtig. Oké, dat is een slecht idee. Het is een heel slecht idee dit. De Astro. We binnen. Misschien 100 meter naar beneden die is toch. Want die is 100 meter naar beneden te gaan. En weer een SAS-stijl. Hoe een tritsje. Ja. Dit is waar mensen gaan man. Ja. Ja, je materiaal bij je. En dan nog. Je kunt nog dingen. Nee. Dit was de eerste oefening. Was er een beetje vertrouwd maar wezen. Dan moesten we er omheen dus. Heel moeilijk nou. Het staat helemaal nergens op. Geweldig. Gooi van bij juist een beetje die bergen aanknoffelen naar het E-check. Bij de afdaling van de 402 bij La Stanga, wat dus echt een totaal net toegankelijk paard weer. Dat is gewoon net normaal. En daarna, nou ja, het einde wat hebben we ook liever besloten van rennen we het heel eind naar beneden. Daar kon heel laag dalen. Dus we moesten iets van 1500 meter dalen of zo denk ik in totaal. Nou, dat hebben we maar die niet gekregen. Dat dingen we er maar vanaf. Zo, nou, grazie mille. Buon viaggio. Ciao. Grazie mille. Dat is het enige wat ik zeker ken hier, dus dat zeker heel diep maar zitten in. Kijk, al een mooi vestje betocht, maar de eerste Italiaanse wun die ik ken. Grazie, prego me despace. Ciao ragazzi. Grazie, prego me despace. Ciao ragazzi. Ciao ragazzi. Grazie, prego mi despaci. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. Grazie, prego mi despaci. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. Als je in Italië in de bergen bist, let dan goed op, vooral in de Rijn en de mist. Blauw op een paan en als dat net vertrouwt, dan maakt het niet uit als du het op joust. Denk vooral op paard 402, daar mast vergeef ik je problemen ha. Het kind niet mal, dus denk erom. Als flikkerstenen agroen en komst nooit weer om. Grazie, prego mi despace. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. Grazie, prego mi despace. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. Het rijnt in Italië, maar net al te vaak. Maar als het dan rijnt, dan is het goed raak. Beter is dan net bij een agroentel. Het kan glad wezen en de paadjes binnen smel. Vloed dan maar beter in het heiteland. Dat een week beter twanken, maar we haken je verstaan. Hey, dit klinkt hartstikke als het is een nacht. Ha ik dan nou krijg dit veske verkracht. Grazie, prego mi despace. Ciao ragazzi, ciao ragazzi.
Grazie, prego mi dispacci. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. Grazie, prego mi dispacci. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. Grazie, prego mi dispacci. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. Grazie, prego mi dispacci. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. Grazie.